ik ga mijn zuster bewonderen en hij ging aussi. Ja, dat En zie de je. man die was in Duitsland. En zij had 4 kinderen en ze was in verwacht van derde. Dan moest ik toch s'avonds gaan slopen bij je. Het smergens terechtkomen, ja, en toen nog een keer was ze duur nog. En ik kwam dan smergens terecht, van ging. En toen kwam ik de soldaten aan, en ik wist niet wat Duits was of wat was. Ik was al blij dat ik soldaten zoek. En ik was met een fiets en ik reed zo en zo, maar ik reed zo. Ja, en die dat ook, ik dacht, dat is fijn. Ja, ik was toen 14, 15 jaar zeker. En in één keer, halt! Was te heen. Goed, we gaan van mijn fietsje. Ja, en hoe ik van kom. Ik heb een Belgische soldaten gezien, nou ik zag nee, maar het zit vol Belgische soldaten in ging. Ja, en als ik er gezien had, moest ik het zeggen. Ik zeg, ik heb geen gezien. Ik ben maar zus bij mijn zuster gaan slopen en nu moet ik terug naar thuis. Ja. En ze lieten me dan doorgaan. En wanneer ik thuis kwam, ik van mijn fiets. En ik had al een schrik. Ik kon nog niet zeggen wat me toch gebeurd was. En ik liep achteruit en zo hier achter stond een werkenstal en daar vond ik achter stuwen. En toen heb ik zo zeker een uur staan beven en janken van de schrik dat de moeder kon vragen, maar wat heb je toch wel? Ik zeg, ik heb Duitsers gezien. Jongen, die hebben dich toch niks gedaan? Ja, ik heb schrik. En dat had zeker een half jaar geduurd als toen een Duits thuis binnenkwam. Het was café, het was boerderij en café. Als ik de dier zo goed begoor en ik hier naar Duits was, was ik achteruit.